What happened with you people in this town? In de oude western movies had je cowboys met een witte hoed. Die waren goed. Cowboys met een zwarte hoed, die waren slecht. En met hackers heb je dat eigenlijk ook. De whitehead hackers die proberen je te helpen. Die gaan op zoek naar kwetsbaarheden of zwakke plekken in de beveiliging. Die melden dat bij bedrijven. Maar er zijn nog altijd veel meer blackhat hackers dan whitehat hackers. Nou, welkom. Ik ben Edwin. Wie ben jij? Ja, ik volg momenteel het Hackwhite-traject. 2,5 jaar geleden ben ik in aanraking geweest met de justitie. En die hebben voor mij bepaald dat ik het Hackwhite-traject kan volgen. Want dat zou wel bij mij passen. Omdat ik best nog wel veel met computers bezig ben. Ben ik zo'n beetje in het Hackwhite-traject terechtgekomen. Ook omdat het met cybercrime te maken had, mijn direct. Ja. Dus, ja. Oké, dan ben ik zo heel benieuwd naar. Maar ben je er zelf ook blij mee? Want ik heb altijd zoiets, als je inderdaad gewoon hackt en je doet iets wat op zich niet door de beugel kan en je hebt een aanraking, dan heb ik liever dat je inderdaad zoiets doet als Hackwhite, als dat je gaat schoffelen voor halt of zo. En ik zou het echt mooi vinden als we de hackers gewoon kunnen omvormen naar iets vroeger stadium, waarin ze zeggen van ja, ik weet dat ik nou iets gevonden heb en ik weet ook dat ik dat beter gewoon bij het bedrijf kan melden, waardoor de wereld veiliger wordt en waardoor het aantal aanvallen minder zal worden. Kijk, stoppen kun je het niet en dat zal ook nooit gebeuren. Criminelen zijn natuurlijk altijd op zoek naar nieuwe manieren. Maar je kan wel proberen om de mensen zo veilig mogelijk te krijgen met hulp van de hackercommunity. Goedenavond. Het Medisch Centrum Leeuwarden is afgesloten van de buitenwereld. Tenminste, digitaal. Mensen kunnen geen afspraken meer maken of inloggen in hun dossier. Allemaal nadat hackers de computers daar zijn binnengedrongen. Nou, gisteren hebben we ontdekt dat er een hackaanval was op uw digitale systemen. Gelukkig wingen er betiid bij en we gaan de digitale verbinding met de boetenrood hebben Het is haast alle weken wel in het nieuws. Hackers die een site plot lezen en losgeld eerstje. Ik in Friesland, want op internet is alles dichtbij en grenzeloos. En het binnen lang net altijd eerst Europese bendes die het hacken, maar vaak ook squaljongens die het van de kick doggen en maar amper terug hebben wat de gevolgen wezen kunnen. En krijgt die laatste groep kan een grote rol spelen bij het veiliger maken van het internet. Mag ik vragen wat je gedaan hebt? Ja, ik had een webwinkel gehackt. Daar had ik verschillende kwetsbaarheden op gevonden. Het was met een vriend van mij destijds. Ja. Alleen dat is een beetje uit de hand gelopen. En er zijn dingen gebeurd die beter niet gebeuren. En kwam dat omdat het kon? Of omdat je dacht van ik wil weten hoe het werkt? Nou, ik denk een beetje ook status. Die vriend was ook zo van oh, het maakt niet uit, we kunnen wel even kijken. Zo, dan ga je er een beetje in mee. Alleen voordat je het beseft, eigenlijk ben je al helemaal, heb je eigenlijk allemaal dingen gedaan die eigenlijk absoluut niet door de beugel kunnen. Dus ja, en heb je ook nog melding gedaan bij het bedrijf van wat je gedaan hebt? Nee, heb ik wel dan gaan zitten denken om te doen. Maar alleen als je een bepaalde vrienden hebt waar je het wel goed mee kan vinden en die dan een beetje al weten te overtuigen om dat niet te doen, dan kan je toch in zo'n situatie belanden dat dat dus niet gebeurt, helaas. En daar baal je nu van? Al? Ja, daar baal ik wel enorm van. Als ik het had gemeld, dan was het waarschijnlijk heel anders afgelopen, zeg maar. Maar ja, hoe gaat dat? Had je een mooi ploegje binnen en samen in ontdekken dat je in een grote webshop duur spul bestellen kan zonder te betalen? Kijk je er ook nog eens op terug dat je denkt, ja, ik heb wel wat aangericht en heb ik spijt van? Of hoe werkt dat bij jou? Ik vind het heel jammer dat het zo gebeurd is en ik had het liefst het ook gemeld en ik vind het ook, ik vind het heel lastig. Dit is MKB Cybercampus in Ljouwert. Een plek dat bedrijfsleven, onderwijs en oerhiet geerwerkje in de strijd tegen internetcriminaliteit. Henk van E. is begeleider van jonge hackers die het mooie justitie in onrekken kan binnen en hier het zogenaamde Hackwhite-traject volgen. Hackwhite is van de politie, en beter gezegd het Openbaar Ministerie. En die bepalen samen met reclassering of iemand in aanmerking komt voor een Hackwhite-traject. Een soort digitale taakstrafprogramma is dat. Het is altijd makkelijker om te zeggen wie er niet in aanmerking komen dan wie er wel in aanmerking komen voor Hackwhite. Wie er niet in aanmerking komen, dat zijn bijvoorbeeld de plegers van WhatsApp-fraude, phishing-fraude. Want dat zijn vaak jongeren die in een criminele jeugdgroep een trucje leren. En die meer affiniteit hebben met geld verdienen dan met de techniek zelf.
Voor Hackwright komen in aanmerking jonge cybercriminelen. Het gaat in beginsel voor jongeren tot de 23 jaar. Het moet daarbij gaan om first offenders, dus jongens en meisjes die voor het eerst een delict plegen. En een programma als Hackwright, daar stromen toch wel talenten in die nu iets verkeerd hebben gedaan, maar die dus wel een talent hebben om die kwetsbaarheden bij mensen en bij bedrijven te zien. En als zij dan leren om daar op een goede manier mee om te gaan, dan kunnen zij vervolgens de maatschappij weer helpen veiliger te worden. Hackwright is een programma waarin de deelnemer een aantal opdrachten moet doen, zodat je ook actief spijt betuigt. En dat kan zijn dat je een presentatie geeft aan het slachtoffer, bijvoorbeeld als het een organisatie of een bedrijf is, om ook eens te ervaren wat de impact is geweest van wat je gedaan hebt. Een ander onderdeel is dat je ook de deelnemer in aanraking laat komen met mensen die hun technische kennis ten goede gebruiken. Dat zijn ethisch hackers die bij bedrijven werken bijvoorbeeld. En door ze daarmee in contact te brengen maak je hun wereld groter bijvoorbeeld. Ik had ook gehoord dat jij het account van Trump had gehackt. Hoe is dit precies gegaan? Ze hebben onlangs in Vrij Nederland anoniem voor het eerst hun verhaal verteld. En vanavond doen ze het na lang nadenken voor het eerst op tv. Edwin, Matthijs en Victor, ofwel de Crumpy Old Hackers. De drie hadden de Amerikaanse presidentsverkiezingen van 2016 op hun kop kunnen zetten. Vlak voor de verkiezingen wisten de hackers namelijk het Twitter-account van Donald Trump binnen te dringen. Ethisch hacken, doen jullie. Heel even, wat is dat precies? Ja, wij zien hacken als iets positiefs, dat is ook het idee. En ja, daar moet dan een term voor komen, dus dat wordt dan ethisch hacken. Wij noemen trouwens hackers ook echt criminelen als ze negatieve bedoelingen hebben. En het heeft ook altijd een beetje een negatieve lading natuurlijk, maar het kan dus ook heel positief zijn. Jullie werken ook samen met politie, Hackwright, om eigenlijk ook jongens die misschien in eerste instantie kwade bedoelingen te hebben om te scholen. Ja. En juist voor bedrijven te gaan werken om ze te helpen. Ja. Dus dat is mooi. Ik ben oud eigenlijk. Jij bent heel jong natuurlijk. Ja. En ja, ik vind mezelf natuurlijk absoluut niet oud hoor. Maar toen ik begon met hacken was ik 13. En ik heb inderdaad ook bij bedrijven dingen gevonden waar ik toen de tijd misschien niet netjes genoeg mee omging. Maar er was toen geen logging. Dus er werd niks bijgehouden, want het internet kwam net op. Dus daar heb ik heel veel geluk eigenlijk mee gehad. Maar op een gegeven moment kan ik me herinneren dat ik een verzekering moest afsluiten ergens. En dat ik dat allemaal aan het invullen was. En dat ik toen ik dat gedaan had, eens ging kijken wat je daar nog meer kon. En toen zag ik alle andere dingen die ingevuld waren. En toen had ik zoiets van, ja, maar dit hoort niet zo. Weet je, hier moet ik wat mee. Dus toen heb ik dat bedrijf een mailtje gestuurd van, nou, ik heb dit ingevuld, maar ik zie dat ik overal bij kan. Kijk, dit zijn al je gegevens van al je andere klanten. Ja. En toen zeiden zij, nou, dan komt er nu een advocaat naar je toe, want we gaan je arresteren, want je hebt ingebroken bij ons. En dat was het moment dat wij zoiets hadden van, ja, maar hier moeten we wat mee, weet je. Dus toen hebben we met de hacking community ook echt gepraat met de overheid, met het NCSC, het Nationaal Cybersecurity Center, met het OM, met justitie. Van ja, aan de ene kant, hackers vinden gewoon dingen die ze willen oplossen. En bedrijven gaan dan aangifte doen. Dat hoort natuurlijk niet zo. Dus we moeten eigenlijk een soort bescherming gaan maken voor hackers. En daar zijn we heel trots op. In 2013 is dat uiteindelijk een document geworden van de regering. Maar dat houdt letterlijk in, als je als hackers iets vindt bij een bedrijf en je houdt je aan bepaalde regels, gewoon echt standaard regels, en je meldt dat en dat bedrijf doet aangifte, dan gaat een rechter kijken en dan zegt hij, ja, maar je hebt je wel gehouden aan al die regeltjes, dus gaan we je niet vervolgen. En daarmee hebben we een bescherming geregeld eigenlijk voor mensen die wat proberen te doen. En dat is responsible disclosure geworden. Hoe groot het probleem is, vertellen de cijfers. Landelijk, maar ook in Friesland is benamen de laatste 4 jaar sprake van een enorme stijging van internetcriminaliteit. Criminaliteit verplaatst zich heel snel van de fysieke wereld naar de digitale wereld. En nog steeds is het zo dat voor heel veel criminelen ransomware het businessmodel bij uitstek is. De pakkans is minimaal en de opbrengsten zijn gigantisch. Здорово, с вами снова я, Ждан, и малышка Хуракан приобрела теперь новую. Dit is Onderwijsinstituut Wetses. Misschien winnen het wel de hackers uit het filmpje van Ies Krekt die hier in februari 2020 het volslooine instituut Plotline.
Ja, de computers woonden net om. Toen ben we naar de centrale computer gegaan. En ja, daar stond een plaatje in het scherm van ja, je binnen hackt. En als je het bestand wil ombollen, dan moet je maar even mailen. Dus ja, toen wisten we genoeg eigenlijk al. En ja, ondanks dat wij dus uw zaakjes goed op orde gingen, kan je dit dus gebeuren. En dat is dus waarom ik het graag deel met iedereen. Van, je kan menen dat je goed beschermd bent in cybersecurity en dat soort zaken. Maar deze mensen die kennen, overal kunnen ze binnenkomen. En het is dus echt zaak om je serieus werk van te maken. Wetsers besluit bij ons besluit het losgeld toch maar te betalen. De hackers eisken dat het in bitcoins maken waard. Zo'n transactie is net te traceren. Bij gijzelsoftware is het betalen van een bedrag aan degene die jou gijzelt vaak makkelijker dan een justitietraject. Omdat dan je bedrijf bijvoorbeeld uren tot dagen plat ligt. En dan is dat bedrag betalen vaak makkelijker dan aangifte doen. En je maakt jezelf alleen wel kwetsbaar. Door te betalen maak je het ook aantrekkelijk om het nog een keer te doen. Dus mijn advies zou zijn niet betalen. Ik zou justitie er wel bij betrekken. Bewustwording is de grootste preventie. Dat je ziet wat de ernst van gehackt worden kan zijn, zodat je jezelf ook beter beschermt. Dat je betere wachtwoorden maakt en jezelf gewoon beter beschermt tegen internetaanvallen. Dit is HackLab Ljouwert, ook een initiatief van MKB Cybercampus. Hier kunnen jongeren met een soort belangstelling van computeren leren hoe je je verder ontwikkelen kan op het gebied van internetveiligheid. Dit keer onder leiding van Erik Rutkens, specialist op het gebied van cybersecurity, ik wel de sheriff van het internet neemt. HackLab is eigenlijk een plek waar vooral jongeren, waar vaak wel iets mee is. Hè? Bijvoorbeeld autisme, of die op school hun ei niet helemaal kwijt kunnen. Eigenlijk een kans wordt geboden om het talent wat ze hebben zelf verder te ontwikkelen. En dat zit vaak in hun interesse voor computers en dat soort dingen. Je ziet ook nog steeds wel dat er bijvoorbeeld het huidige onderwijs nog niet altijd aansluit bij dit soort mensen. Of ze zich eigenlijk vervelen. Hè? Want de dingen die daar op computergebied aan ze geleerd worden, dat weten ze eigenlijk al lang. En dat betekent soms wel eens dat ze afhaken bijvoorbeeld. Hè. En dan is dit weer een hele mooie manier om met gelijkgestemde mensen, met dezelfde interesses, dat wel weer een beetje op te pakken. En ook wat discipline bij te brengen. Ik ben hier elke week. Ik maak echt specifiek tijd qua werk, school, studie, whatever dan ook. Ik maak tijd om hier te zijn. John is een zogenaamde ethische hacker. Iemand die lekken opspoort en dan de belutsenen waskogert. Hij wil net herkenbaar in beeld. Ik heb geen Instagram, ik heb geen Snapchat, ik heb geen Facebook, ik heb geen Twitter, ik heb geen Pinterest. Ik ben een ethische hacker, ja. Dat houdt in dat je dus, als je een fout vindt in een website of je vindt het in een bedrijf of eigenlijk wat voor software of hardware of wat dan ook, dat je dan de legale kant op gaat. Je hebt toestemming om het te doen. Ook zelfs zwijgplicht erbij. Maar je zorgt tenminste dat het niet in de verkeerde handen valt. Je gaat het niet op de zwarte markt verkopen. Je vertelt het niet aan je familie of wat dan ook. Je zorgt er gewoon voor dat het bedrijf de kennis vandaan heeft en dat ze aan het eind van de dag, als jij bent langs geweest, gewoon veiliger zijn. En dan vooral ben ik, privacygericht. Leerlingen van Squalmierskip Comenius haar DDoS-aanval uitviert op haar eigen squallen. De problemen met het internet en de systemen worden al een goede weken. Van 12 leerlingen is intussen bekend dat ze achter de aanval zitten. Maar nevens de squallen binnen het er nog meer. Bij een DDoS-aanval wordt het systeem van een bedrijf of instelling bombarderen met berichten. Het gevolg is dat de computersystemen vaak korte of langere tijd uitvallen. Dat had op een squalle grote gevolgen. Dat is nu heel erg vervelend, omdat er dan tijdens de lessen die online zijn ineens internet uitvalt. Je kunt je voorstellen, dan gaat zo'n les op zwart. Dat kunnen we nu niet hebben. Wat de gevolgen van de dierders binnen maakt nog besjoen worden. Die zullen wel flink wezen, want het gaat om strafbare feiten. We denken dat leerlingen zich dat helemaal niet bewust zijn. En dat ze soms uit verveling misschien iets doen wat grote consequenties heeft voor de school. Het is een beetje een moderne vorm van vandalisme. Dat komt ook vaak voort uit verveling. We moeten gewoon weten dat de infrastructuur van internet zoals we hem nu veelvuldig gebruiken heel belangrijk is voor onze scholen. En daar blijf je vanaf.
Een DDoS-aanval is helaas heel erg makkelijk. Een DDoS-aanval kan je voor een klein bedrag gewoon kopen op internet. En dat kan worden gezien als een spelletje vanuit de jeugd wellicht. Maar de impact die het heeft voor de organisaties die het ondergaan, die zijn heel groot. En ook voor de mensen die gebruik willen maken van hun diensten. Dat is een maatschappelijk probleem. En het is goed dat we die grenzen aangeven. Want als je over die grens heen gaat, dan heb je kans dat je met justitie in aanraking komt. En dat kan als gevolg hebben dat je bijvoorbeeld bij Hackwright belandt. Maar je kan ook gewoon vervolgd worden omdat je bijvoorbeeld geen affiniteit hebt met techniek. En dan krijg je gewoon een werkstraf of een leerstraf. De haltstraffen, dus voor de lichte vergrijpen en voor de wat jongere plegers, kan gewoon oplopen tot een maximale werkstraf van 240 uur. Maar ik zie hier ook gewoon blindweg alle porten staan die openstaan. Best wel schrikbarend, zeg maar. Ja, hè? Ja. En hoe zoek je die op IP-nummer of zo? Nee, ik zoek gewoon op domeinnaam en ik krijg automatisch die IP-adres op te zien van welke IP-adres op dat domeinnaam zitten. Ja. Oké. Nou, als ik bijvoorbeeld zeg van, goh, laten we eens naar een website gaan en kijk eens naar zo'n website, dan zie ik zijn blikken naar heel andere dingen gaan dan gewoon de tekst of wat je ziet. Dus dan kijkt hij wat voor soort techniek draait deze website op. En eigenlijk kijkt hij voortdurend wat zijn kwetsbaarheden die je kunt gebruiken, misbruiken. Dus hij is voortdurend aan het scannen, heb ik het idee. Dus hij kijkt gewoon met heel andere ogen kijkt hij naar de wereld. Eigenlijk was ik bijna alleen maar met de computer bezig. Als ik thuis was, dan zat je meestal op je slaapkamertje, zeg maar. Wat de internet en et cetera. Dat was bijna wel wat je bijna de hele dag deed. Ja. Dat is ook niet altijd even leuk meer. Dus daarvoor is het ook leuk dat ik een beetje buiten de deur ben, zeg maar. Het zijn vaak technisch begaafde jongens, maar sociaal... is het volgens mij soms een eenzaam bestaan voor deze jongeren, omdat ze gewoon een hobby hebben die niet zo bekend is. Dus hoe eerder je ze in aanraking brengt met technisch begaafde mensen die ze kunnen begeleiden en ze kunnen uitleggen wat je er ook mee kan doen. Ik denk dat dat heel veel meerwaarde heeft. Maar het voelt voor hem ook wel als een kans. En dat vind ik mooi om te zien. En ik heb het idee inderdaad zich op dat vlak goed ontwikkeld. Kijk, vroeger was dit er niet. Dus hackers die niet bij een bedrijf werkten, maar thuis zaten te hacken, die hadden eigenlijk niet zoveel opties. En we hebben echt, want wij doen met het Hackwright-traject natuurlijk ook best veel. Want ik zit ook in de Guild of the Grumpies, daar kunnen we het straks nog wel even over hebben. Maar dat zijn oude hackers die altijd heel boos doen. Maar heel lief zijn van binnen, maar ja, dat laten ze natuurlijk niet zien. Daar zitten ook jongens en meiden bij die gewoon op een zolderkamertje een database hebben gevonden met creditcardgegevens bijvoorbeeld. Nou, en als je dat dan hebt, dan weet je, als ik die creditcards ga gebruiken en ik word gepakt, dan heb ik een probleem. Dus dat ga ik niet doen. Dus eigenlijk kan ik niks met die database. Maar het is wel gelukt, dus ik ben er trots op. Dus ik ga met vrienden praten. En ik ga zeggen, ik heb een database, weet je wel, die heb ik gehackt. Supermooi, dat gebeurt. En op een gegeven moment hoort een crimineel dat. En die biedt zo'n jongen of meisje €5.000 of €2.000. Van, ja, jij kan toch niks met die database, weet je. Ik koop hem van je. Ja. En dan ben jij er vanaf, niet beseffende dat die criminelen na een week of twee zeggen, ik wil nog zo'n database. Ja, maar ik heb dat niet, want het was een beetje geluk dat ik deze had gevonden. Dus ja, weet je, sorry, heb ik niet. Nou, dan gaan we je zusje wat aan doen. Ja. En op zo'n manier rollen heel vaak jongeren in die criminele hoek. Terwijl ze, stel dat jij die database had gevonden en dat bedrijf had bug bounties of RD, dan had je dat kunnen melden. En dan krijg je ook geld. En natuurlijk is dat dan misschien minder als dat je van de criminelen had gekregen. Maar dan hoef je nooit meer over je schouder te kijken. En dan ben je in de hacking community een held, omdat je dat gevonden hebt. En zo kom je echt in een positiever daglicht te staan als hacker, zeg maar. En dat vinden wij natuurlijk heel belangrijk. Absoluut. En achteraf heb je er zelf ook meer profijt van, maar dat heb je zelf niet door eigenlijk, dat het meer oplevert. Dat is voor mij ook zo. Want ik kijk er nu heel anders naar dan toen ik er toen naar keek. Zeg maar. Ja, daar heb je echt veel meer aan. Want het is zo'n tekort aan hackers ook. Er zijn bedrijven die echt grof geld betalen voor hackers om ze gewoon in dienst te nemen. Ja. Maar je kan ook gewoon heel veel geld verdienen met bijvoorbeeld bug bounties. Bug bounty, dat komt ook weer uit die westernwereld, waar je de bounty hunters had. En nu zijn het hackers die op zoek gaan naar kwetsbaarheden. En op het moment dat ze een kwetsbaarheid vinden, worden ze daarvoor betaald.
Je hebt natuurlijk ook altijd hackers die nog niet heel goed weten wat ze willen. Ook is soms de grens, zeker op internet natuurlijk, tussen wat wel mag en niet mag, is nog best wel eens vaag. Daarom wordt er ook nog wel eens gesproken over grey hat hackers. En een grey hat hacker, die acteert een beetje op de grens van wat wel en niet mag. Wat we wel eens een grey hat hacker noemen is bijvoorbeeld iemand die een lek ontdekt. En dat meldt aan een bedrijf, maar tegelijkertijd dat ook publiceert of soms schreeuwt op internet. Het gevolg daarvan is wel, zolang dat lek nog niet gedicht is, kunnen mensen daar misbruik van maken. Nou, dat is, zeg maar, dat is een beetje, soms, weet je, ik vind dat het niet kan. Maar dat wordt nog wel eens gezien als wat een grijs gebied. Soms wordt het ook gezien als dommigheid van de hacker. Hè, weet je, die had dat moeten leren. En er zijn ook wel hackers met meer ervaring die dat soort jongens ook wel wat proberen te corrigeren en op het goede pad proberen te houden. Het is natuurlijk heel goed dat ze iets ontdekken en dat melden aan een bedrijf, om voordat het lek gedicht is daar al rugbaarheid aan te geven. Ja, daar kleven ook risico's aan. Wat ook wel wat een grijs gebied is natuurlijk, is dat je zonder toestemming van bedrijven hackt en dat meldt aan het bedrijf. Inbreken op computers is strafbaar. Maar wij proberen echt om gewoon te zorgen dat mensen ook gewoon kijken naar hackers op een manier dat het niet criminelen zijn. Daar vechten we ook echt heel hard voor. Want als je googelt op hacker, krijg je nog steeds al die mensen met hoodies, maskers, weet je wel. Nee, ik zit nooit met een masker achter de laptop. Ik weet niet of jij dat doet, maar het is echt zonde, weet je. Hackers zijn bedoeld om dingen stuk te maken, ja, maar ook omdat we nieuwsgierig zijn. Weet je? Als hier, kijk naar deze bijvoorbeeld. Deze heeft normaal zo'n mooi vachtje, net zoals die hierachter. Ja. Maar wij zijn, als we zo'n ding zien, gewoon benieuwd hoe dat werkt. Dus ja, dan gaat hij open en dan gaan we kijken wat kunnen we ermee en wat kun je er nog meer mee. Weet je? En dat is eigenlijk hacken, gewoon continu nieuwsgierig zijn. Als je een website ziet die mooi werkt, hoe werkt dat dan? Weet je wel? Absoluut. En waar zitten jouw expertises in? Wat vind je makkelijk om te hacken? Zeg maar? Nou, vooral webapplicaties. Ik ben wel een beetje van de OWASP top 10 en al die soort kwetsbaarheden ben ik wel ergens een keer of zo op een soort van manier wel tegengekomen. Laten we het daar maar op houden. Ja, en ik denk als jij goed bent in webapplicaties hacken, dan kun je nu al heel veel geld verdienen met gewoon bedrijven helpen door te hacken. Want bug bounty programma's van bijvoorbeeld HackerOne en Bugcrowd, ja, wij zijn dan een gesloten platform, dus wij kiezen de hackers een beetje zelf uit. Maar uiteindelijk, als je echt goed bent, dan kan het zijn dat je een invite van ons krijgt en dan kun je aansluiten hier en dan kom je de mooiste programma's en de mooiste klanten die je gewoon mag hacken. Maar dat soort dingen, daar wordt echt geld mee verdiend. Hey hackers, I'm Jobert Apma, one of the co-founders of HackerOne. We started out as a couple hackers in the Netherlands with this crazy belief that people like us could make organizations safer and do it more efficiently and cost effectively than traditional approaches. Tonight couldn't have ended better. Yeah. 6-figure payday and all of this. It's like... Have a good week, man. Have a good weekend. Congrats again, dude. Thank you. Hoe je legaal een soort vertjenje kennen, mooi hacken, bewijzen twee Fries nu drachten. Jobert Apma en Michiel Prins runnen nu in Californië een van de grootste organisaties van ethische hackers in de wereld, HackerOne, met klanten als Google, Uber, General Motors en het Amerikaanse leger. Het is een zogenaamde bug bounty platform die krijgt als de bounty hunters van het Wilde Westen betellen het op basis van no cure, no pay. Er zijn intussen meer dan 1 miljoen ethische hackers over de hele wereld bij HackerOne aansluiten. Wat HackerOne en ook andere bug bounty platforms veel doen, is dat ze bijvoorbeeld 50 van de beste hackers, ze houden op die platformen houden ze ook klassementen bij, uitnodigen voor een event, bijvoorbeeld in Las Vegas. En daar zijn er vaak vooraanstaande of aansprekende bedrijven zoals een Uber, die dan eigenlijk ze uitdagen met om bepaalde nieuwe toepassingen te testen. En daar worden dan ook grote geldbedragen aan gekoppeld. Hè. Dan worden soms in een weekend wordt er 500.000 of 1 miljoen aan bounties worden er uitgekeerd. Hey hackers, thank you for a wonderful day of disclosure and community. Many of you know me, but for those who don't, I'm Jobert Apma, one of the co-founders of HackerOne. If what we saw here today is any evidence, then together
we will hit harder. Happy hacking. Het grappige is dat Jobert, Michiel en ik alle 3 zijn opgegroeid in Drachten. We hebben elkaar leren kennen via de Hanze Hogeschool. En ze hadden het er eigenlijk vanaf het begin al over dat ze naar Amerika wilden. Allerlei ideeën hadden over eigenlijk wat nu dan HackerOne is geworden. En het is natuurlijk fantastisch dat dat werkelijkheid is geworden. En het is nu echt veruit het grootste en bekendste bug bounty platform van de wereld. En die timmeren echt behoorlijk aan de weg. Ja, dat is natuurlijk een jongensboek. We hebben de opdracht samen bedacht om een Capture the Flag te maken. En een Capture the Flag houdt in dat er in allerlei opdrachten kwetsbaarheden zitten waar hackers misbruik van maken. En de gedachte is dat je die bijvoorbeeld kunt laten uitvoeren door studenten mbo-ICT of hbo-ICT. Zodat ze daardoor ook leren van hoe werkt het eigenlijk om veilig te leren programmeren. De bedoeling van Capture the Flag is dat je dus zoveel mogelijk opdrachten weet te voltooien. De ene opdracht moet je dus geheime codes vinden op een website. De andere opdracht moet jij bijvoorbeeld iets hacken, iets cheaten. Dus ja, je hebt eigenlijk opdrachten in alle soorten en maten. En door middel van deze applicatie wil ik toch wel laten zien van, dat ik wel goede bedoeling heb, zeg maar. Dat ik wel de maatschappij er beter van wil maken, van de kennis die ik heb. Een van die opdrachten is toevallig dat je een spelletje moet spelen. Het is eigenlijk de bedoeling dat jij punten weet te verzamelen door het ontwijken van auto's. Alleen deze opdracht is zo gemaakt dat je zoveel punten moet halen wat eigenlijk niet te behalen is zonder gebruik te maken van cheats. Of je moet echt een supergoeie speler zijn, maar die kans dat je die 984 punten moet halen is gewoon eigenlijk zo goed als onmogelijk. Dus dan moet jij als hacker gaan kijken van, kan ik dan niet misschien iets doen met dit spel? Om mezelf misschien bovenaan in de high scores te krijgen. Dus dan ga ik eigenlijk als een slimme hacker dus even kijken van, misschien kan ik wel iets in de broncode aanpassen of zo. Ja, het is natuurlijk hartstikke mooi dat private bedrijven hun maatschappelijke verantwoordelijkheid willen pakken. Dat dat vanuit justitie gebeurt, kan als vanzelfsprekend worden geacht. En ook de reclassering en de hulpverleningsinstanties zijn daar echt op gericht. Maar dat private bedrijven zich hier ook voor inzetten. Naast Hackwright zelf ook allerlei preventieprogramma's op touw zetten. Dat is zeer prijzenswaardig. En ik denk ook dat dat de enige manier is hoe we dit gaan tackelen. Er moet gewoon meer bewustwording komen over cybercrime. Het heeft namelijk een enorme impact op de samenleving. De schade die het veroorzaakt is enorm. En dat kan je alleen maar met een hele grote, brede, integrale aanpak kunnen we dat beteugelen.